sono le 22:30. We komen hier voor het 10e jaar inmiddels en we hebben natuurlijk wat opgebouwd. Het is een beetje ontstaan uit een soort passie, niet alleen voor het land, maar ook voor de, ja, ook voor de mensen die hier wonen, hun enthousiasme voor muziek. Eu acho que a música tem que ser nacional e internacional. Eu penso que temos que ter cá músicos estrangeiros também, porque acho que o intercâmbio entre as duas culturas, entre a cultura portuguesa, a música portuguesa e os músicos portugueses, não só a cultura portuguesa, mas os músicos portugueses e a cultura que nos vem de outros países. Pela primeira vez em 1990 e desde aí visitam, aliás, o nosso país quase todos os anos. E o nosso programa. E o nosso programa, já não é a primeira vez que estão cá. E dando cursos de saxofone e também uma série de espetáculos. E estão mesmo neste momento a fazer uma turnê por Portugal e começou no dia 12 de junho, aliás, dia 26 de junho e que irá até dia 12 de julho. Vamos então escutar o primeiro tema do Quarteto de Saxofones de Amsterdão. In 1980 was ik hier op vakantie en hier tegenover in São Jacinto en ik ging op een avondje naar Coimbra, zie daar een affiche hangen van een saxofoonkwartet. Nou, Henk kennende, zodra hij ergens een affiche ziet hangen van een saxofoonconcert, en dat ging in dit geval om het saxofoonkwartet van Avero, ook al heeft hij vakantie, dan moet hij daar natuurlijk naartoe. Ik ben 3 dagen vrij en dan krijg je toch zoiets van, er moet weer wat gebeuren natuurlijk, althans. Vakantie word je zat. Dus ik ga naar Coimbra toe de volgende dag, naar het concert. En ik zie daar een saxofonist. Fernando Valente. Dus die kwam na afloop op me af. Ja, die zijn aan de praat geraakt. En die hebben elkaar, ja, een soort merkwaardige. Ja, die hebben een soort relatie met elkaar. Een echte vriendschap. Apareço por Fernando Valente, que foi de facto um impulsionador da música através do saxofone, não só em Aveiro como no país todo. En er stond tussen ons, ja, dat, zeker deze zomer, een soort kracht, een soort synergie, dat hadden we op elkaar. En tegelijkertijd, omdat het alle twee gewoon een totale workaholics waren. Al snel waren ze erover eens dat het heel goed was als wij als kwartet een keer hier naar Portugal zouden gaan. En ik ben dat weggeslagen eigenlijk. Ik ben begonnen met het kwartet. Ja, er werden ideeën uitgewisseld. Nou, die zag het helemaal zitten om ons te inviteren voor, eigenlijk vooral voor masterclasses. Omdat hij dus het educatieve programma echt een beetje wilde onderbouwen door dat soort dingen. En ja, van het een kwam het ander. Ja, dat is helemaal uit de hand gelopen. Een uit de hand gelopen vriendschap. E acho que o Fernando Valente foi muito importante para a cidade de Aveiro. Foi um homem muito importante. Foi pena ter morrido tão cedo. Toen we de eerste keer hier geweest waren, toen wisten we al dat er ook een tweede keer zou volgen. Daar was iedereen het over eens en dat
Want het succes was echt gigantisch. Ja, ik ben meegenomen door die mannen van het kwartet. Ik had geen enkele keus. De eerste jaren was het even afzien, maar nu ben ik het ook leuk gaan vinden. Het duurt nu 10 jaar, ja. En ik hoop eigenlijk dat er nog wel 10 jaar achteraan komt. Nageslacht denken. In Aveiro geven we al zo'n 10 jaar les aan zowel muziekschoolstudenten als conservatoriumstudenten, mensen van de fanfare, van alles en nog wat, allerlei soorten niveaus. Het conservatorium in Portugal is niet wat men ervan denkt in Nederland. Dat is ongeveer, het is meer als een muziekschool in Nederland, want er is wel te degen onderwijs in de theoretische vakken. Zowel ook de historie, pianospel, gehoortraining. Dus het gaat wel verder. Daar heb ik het. Kijk uit. Kijk, we geven hier natuurlijk niet structureel les. Het zijn alleen maar masterclasses. Je geeft ze kleine aanwijzingen en dingen waar ze aan moeten werken. En als je dan de volgende keer terugkomt, dan is het beter en dat is toch erg leuk. Ze vinden het ontzettend leuk om van ons les te hebben. Sommigen voelen ook echt een grote afstand, moet ik zeggen. Die natuurlijk helemaal niet terecht is, maar goed, maar praat ze dat maar eens uit het hoofd. Maar ze vinden het echt allemaal geweldig. Het werken is in ieder geval in de loop van de 10 jaar... een stuk plezieriger geworden. Je kan gewoon echt met muziek aan de gang. En vroeger moest ik bijvoorbeeld eerst 4 dagen gewoon met elastiekjes en plakbandjes gewoon de hele boel in elkaar plakken. Nou, ik denk dat het sowieso wel leuk is altijd om van buitenlanders les te doen. Dat vond ik vroeger altijd leuk. En dan, dan vond ik het met name leuk om dan naar een ander land te gaan ook. Dus nou komen wij hier, dus dat is wel weer anders. This part, it it's not clear because first of all there's a point. Het is natuurlijk een hele goede gelegenheid om eigenlijk op een vrij makkelijke manier gedurende een korte periode van een aantal andere mensen les te hebben, ja, van wie je toch wat op kan steken. Heel veel leerlingen hebben toch les van een docent die uitvoerend niet zo actief is en dat spreekt toch minder aan. Kan het een hele goede docent zijn, maar het is toch leuk als je je eigen docent ook hoort spelen. Dan heb je veel meer een beeld ervan. Een concert geven, dat is één, maar veel leuker is. Ik bedoel, dit vind ik te gek. Ik heb het over ik, dat vinden wij te gek. Gewoon, je bent ergens en ja, je probeert iets meer te doen dan alleen maar... Alleen maar te spelen. Het is juist leuk om in die infrastructuur te kruipen. Is die er niet, dan ga je maken. C'est du. Du. Dus was toch wel vaak dezelfde groep. Die werden dan steeds ouder, maar nu krijgen we veel jongen erbij. Die dan weer les hebben van mensen die wij, zeg maar, ook alweer 10 jaar op les hebben gehad. Dat is wel erg leuk. En ja, als je dat merkt, als je dat hoort vooral, en het enthousiasme. Ja, is de wereld compleet. Thank you.
waren in 1990 hier op tournee en we hadden een taxichauffeur die zat altijd met een lach. We hadden ontzettend veel, ja, we hadden veel lol in die bus. O primeiro ano que eles cá vieram foi eu que os fui buscar ao aeroporto a Pedra Rubras. Op een gegeven moment, ik weet niet, maar in mijn gebrekkig Portugees vroeg hem wat hij nu eigenlijk deed, waarop Fernando nogal zeer enthousiast zijn hoofd omdraaide. Ja, nee, hij is dirigent van de banda. Nou, zo bieden we allemaal uitgenodigd om daarheen te gaan. Hup, naar die banda toe. Nou, dat halve dorp, dat loopt uit. Wij gaan die banda beluisteren. Wij speelden nog een stukje. Todos estes anos, van todos os anos que eles cá vêm, estão aqui. Não sei, talvez tivéssemos começado a gostar um bocadinho uns dos outros, não sei, é isto, estes convívios, não faço ideia. É tudo isto que está aqui à vista, não sei. Todos os anos o ambiente é este, a festa é esta. Trabalho, desde a primeira vez que eles cá vieram, foi sempre este e é tudo isto. Gaan we naar hun repetitielokaal en dan spelen zij een beetje voor ons en wij een beetje voor hun. Dat stoeltje is voor mij klaargezet. En ik zou ze erg teleurstellen als ik niet meespel. En daarbij vind ik het ook heel leuk om mee te spelen. Ja, vroeg is het eindelijk thuis. Nou, laten we het daar maar ophouden dan. Nee, het zijn geen gemiste kansen hoor. Ik zou daar niet 2 weken in willen zitten. Ik vind het gewoon heel leuk om te doen. Dat is het vooral. En het is gewoon deel van het feest. Dat je meespeelt met... Nou, Daphne heeft meegespeeld, Bart heeft meegespeeld. En je merkt ook dat als hij ervoor staat en wij spelen mee, dat het orkest gewoon beter wordt. Dat is ook nog eens een keer leuk. Vreemde ogen dwingen, hè? Als er iemand anders voor staat, dan, nou ja, dan luisteren ze misschien toch even iets beter. Dan zo'n dirigent die er al 15 jaar voor staat of zo. Hoe je doet ali een bocadinho de vivacidade à situação. As pessoas. Foi a segunda vez que ele dirigiu a banda. Estavam muito mais atentas, deram muito mais. Comigo já estou aqui há muitos anos, já não me presto tanta atenção como prestaram a ele hoje. Je geeft en je krijgt. En het is hier absoluut een balans. Zeker met die banden van IJsjoe. Dus alleen de laatste jaren, volgens mij, gaat Henk ook nog dirigeren. Nou, dat vinden ze helemaal fantastisch. Dat ze een gastdirigent hebben. Pam, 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 pam. Meis, stem. Und, dans, pam. É difícil descrever isso. Sinto-me impressionado e, epá, não sei, é uma coisa orgulhoso, não sei, é qualquer coisa. En dan naderhand hebben we banket met speenvarken en wijn en andere alcoholische genotmiddelen. Ja, dat houden we, dat is een soort traditie, dat houden we in ere. Ouderwets gezellig, hè? Echt heel dorps. En daarbij komt, het is, nou misschien mag ik het voor mezelf spreken, nee, voor allemaal. Het is nagenoeg een hoogtepunt geworden ieder jaar in die tour. Ik heb het van je Portugal, denk ik, nog eens te zien. De IJsjoe komen ook opdraven in de gitaarsolo van Bart. In het verleden hadden we wel de Robbies bedacht met een werk van Jimi Hendrix. En ja, er moest iets geks bij. Dus nee. We spelen nee. Bij die banden. Nee, er moest helemaal niks geks bij. Ik vertellen hoe dat bedacht is. Ik zeg niks meer. Uiteindelijk speelden we dat stuk van Jimi Hendrix.
is een van de favoriete componisten van Bart. Ik kreeg gewoon een idee zo van, een fantasie. Het zou leuk zijn dat er ergens in het concert per ongeluk een fanfare langs loopt op de verkeerde route. Superieure school, Escola Superior de Musica, is uit Expacto, wat zoveel wil zeggen als superieur opleiding voor muziek, theaterkunst en opname of productie. Zeker de laatste 4 jaar er enorm voor gevochten dat dus de saxofoon ook de positie kreeg die het verdient ook. Há necessidade da parte dos conservatórios de introduzir a classe de saxofone. Há uma ideia ainda muito clássica sobre o que é o saxofone. Esta escola, quer a direção na sua globalidade, a partir de determinada altura, falando primeiro com o falecido Fernando Valente, onde aparece o Henk Van Twillert associado, nós consideramos mesmo a possibilidade de abrir o curso de saxofone. Foi difícil, eu não digo que é fácil, foi extremamente difícil, mas conseguimos abrir a classe de saxofone. E muito bem, ela está a ter muito sucesso. Ja, de functie die ik hier heb, dat behapstukt gewoon heel veel facetten van het saxofoon spelen. Dus van concerteren, lesgeven, dus ook examens afnemen. Dit was het eerste seizoen voor het hoofdvak saxofoon. Overigens niet alleen op deze superieure school, maar gewoon in heel Portugal. Eu penso que ela tem muito futuro, quer a nível nacional, quer mesmo a nível europeu, já para não falar mais longe. Temos feito bastantes coisas que têm sido reconhecidas também lá fora. When I finished my studies at the conservatorium, there was no superior level of saxophone education, which presently there is. This year it was open. But I had to do something, or else there was nothing else for me to do. So I decided to further my studies in Holland, in Zwilling Conservatorium, Amsterdam. I start to just have lessons with them when they were here. Start to enjoy their presence here, to make friends. And in one moment, as Fernando, I stopped the studies in the conservatory. I finished everything. And I was thinking, well, and now? Or I go to Paris to study saxophone. But then I was thinking I'm going to Paris, but then they came. And in, I think, 24 hours, I completely changed my mind and I went to Amsterdam, which was perfect. Meestal geven we overdag les en 's avonds geven we concerten. Of alleen met het kwartet, of ook met het saxofoonorkest van dit conservatorium in Porto. En zelfs met ook alle andere leerlingen van de masterclasses. Toen wij vroeger op de muziekschool zaten, had je ook alleen maar individuele les en je had eens of twee keer per jaar een soort uitvoeringje. Nou, dat was nogal stijf, mag je wel zeggen. Op een gegeven moment bedenk je wat, of je hebt iets. En als je iets hebt, dan ga je iets bij bedenken. En je begint ermee met die leerlingen. En ja, ik weet nooit hoe het begint eigenlijk. Ik weet ook nooit waar het eindigt. Slagroom op de taart. Het is voor die leerlingen wel leuk als ze alleen maar les hebben. Ze het dan ook s'avonds mogen laten horen aan de ouders en het publiek. Maar ik heb wel altijd het idee van ik geef ze die les en er moet ergens naartoe.
enthousiaste persoonlijkheid en hij wil eigenlijk altijd dat iemand anders net zo enthousiast is als hij. 1, 2, 3, 4. Vanavond het jubileum vieren van het Amsterdam Saxofoonkwartet, 10 jaar in Portugal, specifiek 10 jaar in Aveiro. Hier sloof ik me altijd een beetje uit van het mag, dus dan maken we een plaatje, maar er is niks. Dus dan maak ik een plaatje met wat ze hebben. En dat is hele antieke ladders. En die vind ik mooi. Dus die zet ik neer. Dan gaan we een beetje spelen met de schaduwen. Nou heb ik wel een mannetje extra nodig nog, want die houten ladder is heel zwaar. Wil iemand mij helpen daar? Is somebody able to assist me with... Kun jij me helpen? Ik hou denk ik van de afwisseling van het een en het ander. Ik ben wel heel visueel ingesteld. Dus dingen die gewoon puur alleen voor je oren zijn en puur alleen voor je ogen, vind ik over het algemeen helemaal kut. Saai. Dus ik vind het erg leuk dat er eens een keer wat gedaan wordt, maar het moet wel goed gedaan worden. Ik vind het leuk als dingen vanuit zichzelf ontstaan. Let's put it just here. Vanavond spelen we mee de fanfare van IJsjoel. Het orkest van het... Conservatorium in Porto, alle leerlingen van het conservatorium in Aveiro en alle studenten zo'n beetje die we gehad hebben de afgelopen 10 dagen. Zo. Daar zit ook verder geen plan achter of geen ideologie van wij gaan hier een carrière beginnen. Het is gewoon zo gelopen dat we hier een heleboel contacten hebben en een heleboel mensen kennen en dat de mensen ons kennen ons eigenlijk beter hier als in Nederland.